Voorzitter, eigenlijk kan je zeggen dat wat we gezien hebben, dat ondanks de minister getracht heeft hier van Financiën en de voorzitter van de commissie daarnet een beeld te schetsen van hoe goed het gaat, kan je de regering typeren vanuit een mentaliteit van een drugsverslaafde, voorzitter. En waarom zeg ik dat, voorzitter? Terwijl de regering blijft bedelen, leningen neemt, ja, werkt men niet aan een mentaliteitsombuiging om haar beleid qua uitgaven of inkomsten te verbeteren. En dat zei ik, eigenlijk echt een mentaliteit van een drugsverslaafde. Voorzitter, wanneer je ziet dat de inkomsten van de staat en daar vorm Belastingdienst bijvoorbeeld, je core instituut, dat er institutioneel niets daar verbetert, voorzitter, dan wens je als regering geen verbetering te brengen aan je inkomstenzijde. Wanneer tot op dit ogenblik, ik weet niet of er een directeur op dit ogenblik is bij het directoraat Belastingen, maar ook de inspecteurs die naar huis zijn gestuurd, noem maar op. Voorzitter, als u ziet dat er inkomsten vanuit belastingen achteruit gaan, dan is het institutioneel iets verkeerd in aanpak van de regering. En daarom die drugsmentaliteit die ik aangeef, voorzitter. Ja, voorzitter, u bent op de grens, zegt de tweeter. Ja, nee, maar het is drugsmentaliteit. Okay. Dus u bent op de, ik vraag u om dat, voorzitter, niet, wanneer ik vraag u om dat niet meer. U bent echt op de grens. Eén keer, twee keer, maar u moet niet te ver gaan. Het is een kenmerk. De spreker heeft het een gewoonte gemaakt natuurlijk. Het lijkt alsof het een verslaving is om op een hele demagogische manier te schofferen. De regering gaat uitmaken voor lijken alsof een drukverslaafde en dat soort typeringen. Passen natuurlijk niet, want die verslaving die het lid zelf toont is sterker dan drugs, denk ik. Want welke verslaving is een demagogische verslaving? Als u weet dat de bankwet en de 10% regeling, 440 miljoen, gebruik maken van artikel 21 van de bankwet, de regering gebruik maakt van zijn recht en gaan schreeuwen en gooien zoveel miljoen monetair gefinancierd, is pure misleiding. Pure demagogie. Als het lid zegt, een high risk, en het lid B vraagt terecht van hoeveel kosten zijn er gemaakt, waar in welk rapport heeft het lid gezien dat het een high risk country is? We zijn benieuwd, want hij typeert nieuw, hij brengt nieuwe dingen op tafel. High risk country. En als gevraagd wordt, hoe kunt u dat, ja, de dingen worden langer vastgehouden. Niets dat dat lid hard kan maken. Pure misleiding. Als wij horen dat het lid zegt, lenen. Voorzitter, we hebben de dingen al zoveel keer aangehaald. Als wij de crisis van 2015 en 2016 beschouwen en we het omzetten aan als je een derde niet kan betalen van de lonen, op een bepaald moment zo diep neervalt in jouw inkomsten, dat het 27.000 jobs kan kosten en 20.000 onuitbestedingsjobs. En de vorige regeringen nooit een faciliteit gecreëerd hebben om te sparen, maar er wordt gezegd we hebben gespaard, dat is ook misleiding. Want wat je oppot daar bij de centrale bank is niet voor je begroting, want ze hadden elk jaar begrotingstekort. Je hebt nooit gespaard, dan zouden we nooit in die situatie hoeven te zijn waar we de belastingen zouden hoeven te verhogen. Zouden we nooit in die situatie hoeven te zijn dat we hoeven te lenen. Wanneer gaan deze mensen nou die verantwoording aan het volk doen van hoe hun beleid ervoor gezorgd heeft dat BHP vertrokken is, dat er geen spaarstabilisatiefonds is, niet gespaard is? Voorzitter, hoe men het importbeleid losgegooid heeft en gecreëerd hebben een open en fragiele economie, waar al ons we tot al haast geen controle meer hebben over
onze valuta, om het vast te houden in het land. Is dat alles niet gebeurd? En als we goed in retrospect kijken, dan zien we hoe die crisis ontstaan is, ja. Waar is de oorzaak van de crisis? Dan moet men nu niet komen zeggen lenen. Men kon het toen vermeden hebben. Ik heb maar 3 redenen, er komen meer, voorzitter. Er zullen meer komen de komende dagen, zodat het volk goed evalueert de afgelopen regeerperiode. Hoe men is omgegaan met beleid en waarom vandaag de dag wat wij zien, belasting en lenen, om die 27.000 plus die 20.000 jobs te redden. En dat wij dat niet hoefden te doen als men vooruitgekeken had en faciliteiten getroffen had. Dus ik vraag u om ernstig, als u hier staat, serieuze dingen te zeggen. En niet misleidende dingen die duiden op een zeer demagogische en een denigrerende manier van uiten. Waar u weet waar u voor gestaan heeft toen u er was. En weet waar wij nu staan, waar wij binnen recht en wet, ook die 10% regelingen binnen recht en wet hanteren. Dank u wel.